gemak kampioen, ja. Met gemak kampioen, ja. Met gemak kampioen, ja. Met gemak kampioen, ja. Met gemak kampioen, ja. Is dit een fakkeltje of hoe zit het? Met gemak kampioen, ja. Dat is met een bijnaam. Met gemak kampioen, ja. Hebben we naar je tattoo al gezien? Gemak kampioen, ja. Met gemak kampioen, ja. Als je dan niet veel boeken wel over hebt, dan weet ik het ook niet meer. Ja. Met gemak. Op zondag 9 mei 2010. Kampioen, ja. Met gemak. Konden we het op den donk, ja, allemaal zien. Kampioen, ja. Met gemak. Zo'n dikke 1000 mensen stonden rond het veld. Kampioen, ja. Met gemak. Hey, worden van als 100 bij mij zo'n fakkel aan besteld. Kampioen, ja. Met gemak. Die mannen van de A-jeugd, Janus, konden dansen in huis. Kampioen, ja. Met gemak. En bij de blok waren heel goed te zien op de buis. Kampioen, ja. Met gemak. Maar zonder Johan, zo is, was dat nooit niet gelukt. Kampioen, ja, met gemak. Want hij had zijn verrijker uit de graas gerukt. Kampioen, ja, met Kon. Gemak. Kampioen. Paniek, want er was een innige blesseerd. Kampioen. Dat kreeg 1, 2, 3 niet weggemasseerd. Kampioen. Hij kon toch spullen weer wat geleerd. In de peeskamer van Toon van. Die kan masseren, hoho. Kampioen, ja, met gemak. Volgens Mario van Dinter zijn ze goed op dreef. Kampioen, ja, echt geweldig. Gemak. Die tweeën van de knip gewoon hier en daar over de schreef. Kampioen, ja, met gemak. Hey. Maar Ruud en Pieter, die sjouwen altijd hard. Heel veel hulde. Kampioen, ja, met gemak. Maar pokeren, dat kennen ze echt voor geen gulde. Kampioen, ja, met gemak. Kampioen. De tweede helft begon krek iets te lor. Kampioen. De spanning steeg met volk wat langs de kanten zat. Kampioen. Sommige mensen kregen het echt te kwaad. Kan die fakkel in de brand? En dan moeten we eens afwachten. Kampioen, ja, met gemak. John Slabbers stond nerveus al op en neer te treien. Kampioen, ja, met gemak. Maar geen schrik, want Danny van der Krouw stond mee zijn vlag te zwaaien. Kampioen, ja, met gemak. En zo weer is een schitterend kampioen. Kampioen, ja, met gemak. Als Ajax dat nou ook maar eens een keer ging doen. Kampioen, ja, met gemak. Kampioen. Zonder Pieter in de derde klas. Kampioen. Zo'n vent kwam oud van pas. Kampioen. Maar waar hij ook heel goed in was. Al die kaarten geel en rood. Je hebt je een paar gehad, ja. Kampioen, ja, met gemak. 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 En ze hebben ook der boekel getoerd. Alle kampioenen. Met heel
schoon grote bus. Je zou zeggen, dat moet toch op een platte kar? Ja, dat is ook zo. Maar Boekelsport was gewaarschuwd. Een maand of wat eerder was de HABO met 4 teams kampioen geworden. En die waren luid, feestend en zingend, bekend, klaar met hun ererundje der Boekel. Zondag in maart, 4 teams van de club kampioen. Een unicum voor de HABO, wat een prachtig mooi seizoen. Hier 1 apetrots en al die dames evenzeer. Ja, dan vier je dat onbeschreven blad, zoals gebruikelijk in heel Brabant. Op de platte kar, heel bizar, allemaal naar één kant. Want ze vieren feest, was het fatale noodlot. Gezichten op de grond, men schreeuwden in het rond. Toen was de club niet meer gewoon. Het was er maar een zondag in maart, mise regen kwam naar beneden. Totale machteloosheid, de pastoor die hielp ook mee. Het stond al op de kar. Zwaar kloten was de leus, allemaal in shock bij dat hulphok. Ontreddering op de rotonde, op de platte kar. Heel bizar, allemaal naar één kant. Want ze vieren feest, was het fatale noodlot. Gezichten op de grond, men schreeuwde in het rond. Toen was de club niet meer gewoon. Die maandag was het eerste teken, groot gevaar was al geweken, voor zover daarvan te spreken was, met zoveel leed, met zoveel leed. Het was er maar een zondag in maart, werd de club op de proef gesteld. De HABO likt zijn wonden hier en daar nog steeds gekweld. Het is weer een nieuw seizoen, met z'n allen superhecht. Door die tegenslag, het was een hard gelach, maar ze doen het met z'n allen. Door tegenslag gehard, recht uit het hart, allemaal werkt men weer aan een toekomst. Gaan schouders er weer onder, er is alweer gescoord, de tegenaanval gesmoord. Nu is de club weer heel gewoon. Nu is de club weer heel gewoon.